Van Jude, Mining Namarilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Zoals je al weet, is het binnen de Surinaamse taal heel belangrijk om context te bouwen rondom het gebruik van een zelfstandig naamwoord of van een werkwoord. Zo is het ook met het woord weri. De betekenis van het woord weri hangt sterk af van het context. Als ik zeg, mie wering, dan betekent dat ik iets draag. En dan gaat het over een kledingstuk. Zeg ik, je weer mi idde, heb ik het erover dat iemand mijn hoofd moe maakt. Een letterlijke vertaling. Als ik zeg, mie weri, dan heeft het te maken met mijn lichamelijke toestand. Ik ben moe. Context is belangrijk. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!